natuurlijk zichzelf. Zwaarwerkers, beginnen opgeteld, 111 punten. Jongens naar boven, dat hebben we verdiend met z'n allen. Wat een fantastische tocht vandaag door de stad met al die Zaate Hermeniekes. Geer ziet de pereltjes van onze Maastrichter vastelavond. Geer maakt het verschil tussen de vastelavond heen en op al die andere plaatsen. Maar wat Geer doet, dat kennen ze nergens anders. Dat is onovertroffen. En een hele goede merci daarvoor. We hebben nog een paar uur samen. Een paar uur voor 111% aan de gang. Wie echt de gang. Want dat is echt het allerszoenste wat bestaat. Lang leven Maastricht, lang leven al die geweldige Zaate Hermeniekes en lang leven de Maastrichter vastelavond. Hiep hiep! Hiep hiep! Hiep hiep! Dat gebeurt niet met Utterling. Wie van mijn neven heeft ziet best een pas. Wie van mij overhoudt het bruten uit de tas. Het Herremenie repeteert zich vals en wel zijn hel. Het zonder van een liedje krijgt dan voor het danslet wel. De torturen nu weer afgepeld. Dat is wat iedereen zo geweld. Maastricht viert vastelavond. Maastricht en al de gang. Dat is het schoenste. Maastricht viert vastelavond, Maastricht
dat is het schoonste wat bestaat. Zullen er echte zijn. Het moslief op de merk, die heette Rusland. Die dag van Alto, Keilig maar goed, die is Herreme. Hey Dolly, dankjewel schat. Dolly van Doe ik zelf, dames en heren. Foei en Geert het Sjele. van de jury. Alleen aan.
volgende. Met nog voor de jury. Halleluja. De docturen nu weer afgeteld. Dat is nog even een zoekje geld. De streep viel vast.